van Bonnie Marius en Jonkovits. Senior, als ik het zo mag zeggen, die met zijn echtgenote achteraan op de wagen onderweg naar de eerste street. Dat is ook nog een zoon, Jozef Jonkovits Jr. En die was vorige week nog actief en winnaar op het Europese kampioenschap in de Wiener Neustadt. Ja, Anna Sandman, zoals je hoort, heel meisje, ga je in de volgende stroken de prachtigheid. Ga je lekker genieten staan op de wagen. Rustig onderweg naar de wagen. En in die hindernis nummer 7 is Joe Attenborough uitgehoord met Parijs binnengereden. Hij had de tijd van 60-16 in hindernis nummer 6. Joe Attenborough doet next to go, and so on through the three moves forward directly, representing Great Britain. En komt het goed, ik dank je, dan zie je het niet de